Entering training area. Loading text class. Nu gaan we de stoot en impuls gebruiken waar het echt handig voor is. Namelijk wanneer er sprake is van behoud van impuls. Dit speelt bij een systeem van voorwerpen met vooral onderlinge krachten. Nogmaals snel de afleiding. F is m maal dv dt. Dan schrijven we dt naar de andere kant. F dt is m dv. Dan ga je alles integreren. Dit van t voor tot t na. En dit hier van v voor tot v na. En dat is dan uiteraard m maal v van v voor tot v na. Dus m v na min m v voor. En de vergelijking waar het om gaat is hier onderstreept. De stoot is gelijk aan het verschil in impuls. Nou, laten we dan eens dit op gaan schrijven voor een systeem. Voor voorwerp 1 geldt dat m1 maal v1 voor plus de integraal van f1. Ik ben een heleboel van die vectorstreepjes vergeten, zie ik. Daar ga ik zo even wat over zeggen. Eerst even afmaken. Integraal f1 dt is dus gelijk aan m1 maal v1 na. Dus hetzelfde als hierboven. Ja, even over die vectors. Wat we hier dus doen gaat allemaal over vectors. Kijk, als een voorwerp een impuls heeft m1 maal v1 voor, dan heeft dat de richting van die snelheid. Bijvoorbeeld naar rechtsboven. En een stoot is ook een vector, namelijk de integraal van vector f dt, hier als voorbeeld naar rechts beneden getekend. En wat daaruit komt is ook weer een vector. En dat kun je tekenen met de kop-staartmethode. En in dit voorbeeld is die m1 v1 na impulsvector dus naar rechts gericht en een stukje langer dan de initiële impulsvector. En dit hier is een grafische weergave van die vergelijking die hierboven staat. Maar goed, terug naar ons systeem. Gaan we voor voorwerp 2 dezelfde vergelijking opschrijven. We gaan eventjes met twee voorwerpen werken. Dus m2 maal v2 voor plus de integraal van f2 dt is gelijk aan m2 maal v2 na. Nou, als aan beide vergelijkingen wordt voldaan, kun je die hele vergelijkingen bij elkaar optellen. Dat klopt dan ook nog steeds. Dan staat er dus m1 maal v1 voor plus m2 maal v2 voor plus de integraal van f1 dt plus de integraal van f2 dt is gelijk aan m1 maal v1 na plus m2 maal v2 na. En nu komt het. We hebben het dus over een systeem met alleen interne krachten. Dus er is iets met die F1 en F2. Kijk, even als voorbeeld. Hier zijn twee treinwagons. Eentje met M1 V1 voor naar rechts. En eentje met M2 V2 voor naar links. En een tijdje later zitten die twee aan elkaar vast. En hebben ze gezamenlijk eenzelfde snelheid. V1 na is V2 na. Nou, dit is maar een voorbeeld. Het had ook andersom kunnen zijn. Dat ze eerst aan elkaar zitten en een of andere explosie of zo opeens ze uit elkaar duwt. Nou, wat gebeurt er nou tussen die twee getekende situaties in? Daartussenin hebben ze kort behoorlijk grote krachten naar elkaar toe om ze in dit voorbeeld af te remmen totdat de snelheden gelijk zijn. En er zijn dus alleen die twee interne krachten. En daarvoor geldt, actie is min reactie. En daardoor geldt dat die twee integralen tegen elkaar wegvallen. Die zijn dus samen 0. En dan blijft er een vergelijking over waarbij de som van de impulsen links gelijk moet zijn aan de som van de impulsen rechts. En dit verhaal gaat ook op voor meer voorwerpen. Dus dan geldt de som van mi vi voor moet gelijk zijn aan de som van mi maal vi na. En zolang er dus alleen maar interne krachten zijn tussen al die voorwerpen en geen krachten van buiten op hen spelen, dan kun je gebruik maken van deze vergelijking van behoud van impuls.